Ja, hier komt hij. Nou, welkom in Friesland. Ja, hier ligt een heel slecht stukje wegdek vol met hobbelskuilen en met name een aantal irritante riggels. Die echt kunstgebieden bijna uitklapperen, zou ik willen zeggen. En ik vind het heel gek dat daar al die jaren nog steeds niks aan gedaan is door Rijkswaterstaat. Christian Okkema van Gautem riet alle dagen hoe deze dik en had dus stadig ons kindje nocht van al het gestuiter. Maar Rijkswaterstaat liet telefonisch weten dat de dik pas takkenmier een onderhoudsbeurt krijgt. Want door culturele haatstaat en de komst van een soort toeristen kan de dik nou net ompakt worden. Wat mij betreft had dit al veel eerder aangepakt moeten worden en niet pas volgend jaar. Het is denk ik net een jaar te laat, want we zijn nu culturele hoofdstad. En een heleboel toeristen komen nu onze mooie provincie bezoeken. En dan vind ik dit bepaald geen visitekaartje. Niet alleen automobilisten, maar ook vrachtwagenchauffeurs hebben klachten over de dik. Hij is erg slecht, zeg maar. Het asfalt is allemaal open in. Dan voel je de stuur in de rug. En tot een Heerenveen is hij gewoon slecht vanaf Akkeren.